Ja. Wat me eerst opvalt is dat het zo een fijn gamma is van kleuren. Alle tinten, grijs schakeringen, blauw schakeringen, een toefje oranje. Het geeft zoveel rust. En toch, er zit ook chaos in, ritme. En toch, ik word er zo rustig van. Het is een heel fijn palet. Dit moet ik toch echt even op me laten inwerken. Het is abstract. Het eerste wat me opvalt is natuurlijk die fijne tinten. Zacht oranje, zacht blauw, grijzig. Het roept zoveel op. Aan de lente, aan de zomer zelfs. En na die donkere periode die wij gehad hebben, is dat heel welkom. Dat is toch wel een beeld tegenovergestelde. Hartstaal. Links. Glans. Blink op het koude metaal. En toch ontdek ik. Doe me ook denken aan bijvoorbeeld een paar. Een echtpaar in dialoog. Er zit heel veel in dit beeld in. Het spanningsveld tussen de twee. Dat kan ook. Eventueel negatief en of positief. Ja, tenen, vooral het laten kwetsbaarheid van de mens zien. Aan de buitenkant, maar ook van binnen. En dan die krampachtigheid in die tenen, dat ze er wit van worden. Er zit zoveel meer achter. En het bijzondere is, ik ervaar hier de hele mens in. Het is mijn detail van het menselijke lichaam. Maar ik voel hier de complete mens in. Ja, een beeld. Weer anders, iets harder van klank, wit tegen donkergroene, tegen effen grijs achtergrond. En toch, een vogel, een duif misschien. Het is een bijzonder beeld. Ik vind de compositie ook speciaal. En dan het grote grijze vlak, dat uiteraard niet effen is. Dat is voldoende. Zo heb je een compositie dat door de achtergrond geneutraliseerd wordt. En natuurlijk in zijn balans is. Hier proef je de lente, de natuur. In het midden. Schiet het hoofdelement recht naar beneden. Je voelt de vaart. Je voelt dat de maker veel houdt van de natuur. En vooral kan kijken. Dit is een moment. Een honderdste deel van een seconde om dat beeld te pakken. Het is bijna buiten jezelf treden. Hier een knuffel in de handjes van het kind. Ja, je voelt het kind dat in zelf praat met haar lievelingsbeer. Je voelt ook dat het kind met veel liefde in bed gelegd is. Het is een detail van misschien een grote slaapkamer. En het is zo'n compleet beeld naar het kind toe. Droomzacht, kind. Ja. Abstract. Wat is het? Afgevallen bladeren in de herfst? Vier boomstammen?
maar toch. Misschien referenties naar een handwerk, naar een tapijt. Een heel, heel bijzonder beeld. Daardoor de ritmes van die zwarte ritmes verdeeld wordt in heel interessante vlakken. Wit met een toefje rood, oranje. Ja. Om te onthouden. Hier een groot blauw vlak. Rechtsboven oranje. In dualiteit met het blauwe vlak. Je ontwaart echt wel op de achtergrond een pop. Ook al is het beeld abstract. De maker heeft waarschijnlijk nog, of zeg maar gerust, gelukkig, nog een groot deel van haar kind zijn kunnen bewaren. Om dit beeld te nemen, om dit beeld te treffen. Het is alles in één. Dat is ook wel bijzonder. Van kleur alleen al. Oranje. Rechts en links onder ook nog een toefje groen. De linkse groene geeft referentie naar rechtsboven. Maar bindt het beeld aan elkaar. Het is doorzichtig. Ik ontwaar eigenlijk een hoofd met een oog. Heel rijk beeld, maar vooral schitterend van kleur. En dan wil ik nog even zeggen, ook van materie. Rechts doet wat steenachtig aanvoelen en in het midden, ja, een beetje doorschijnend. Kwetsbaar. Dat is weer een lentebeeld. Weer compleet, weer poëtisch. Ik zou het van elk beeld kunnen zeggen. De maker laat vooral zien wie ze is. En dat is ook belangrijk. Niet alleen wat er te zien is, maar ook wie ze is. Bovendien is het natuurlijk weer een heel mooi gamma van zachte tinten blauw. Boven zie ik nog een beetje roze. Kortom, weer een heel poëtisch lenteachtig beeld. Oh, dat is een en al poëzie. Zo mysterieus. Een raam, gefilterd licht, een kind dat droomt, drie vlakken blauw, tegen witte afgestemd. En het kind, ja, ik noem het kind, ik veronderstel het. Oh, nu ontdek ik weer iets. Ik zie van onder een deel van een hoofd, van drie hoofden. En dat, nu begrijp ik het beeld beter. Het is de stap van het kind zijn, de groei eigenlijk naar volwassenheid, dat zit hierin. Je kunt het interpreteren. Je kunt er alle kanten mee uit. Hier hele zachte elementen. Zeker weer referenties naar de kindertijd. Van het ritme gaat van rechtsonder naar het midden, naar linksboven. Maar de kleurcombinatie vind ik ook geweldig, hè? Roze en lichtgroene, zo fijn, zo zacht. Je wilt die elementen vastnemen. Dat is zo'n compleet beeld. Rechtsonder, de roze, is een groot vlak. Zeker, maar links de roze
houd het in evenwicht, zodanig dat de ros niet met alle aandacht gaat lopen. En dan in het midden die zwaan of eend, die prachtige kleuren. Maar ik zie ook een kind. Weer die wereld van het kind. Weer de lente. Weer alles wat positief in de wereld is. Misschien, dat linksboven dat donkere vlak toch een beetje referenties geeft naar negatievere dingen die er zeker zijn. Een beeld van roze, van zacht oranje. Zo fijn. Onder wat kleurige elementjes. Het is echt een heel, heel prachtig beeld. Doet je weer dromen. En het zegt weer vooral wie de maker is. Die heeft ogen. Die kan kijken. Die kan het vastpakken. Het moment, het ultieme moment heeft ze hier weer gegrepen. Moet even op me laten inwerken. Het wordt steeds rijker. Ja, gewoon. Banaal iets, zeg maar gerust. Maar ze heeft de glans van het element te pakken gekregen. De zon die erop valt. De stralen. De licht, het licht. Zo mooi. En weer kan ik zeggen. De maker. Die kan kijken, die kan zien, om dat weer voor de lens te krijgen. De lens, nee, beter gezegd, de maker heeft dit gekozen. De kleuren zijn weer fenomenaal, de klanken, linksboven de warme oranje tegen die koele tinten. Sterk beeld. Een interieur. Onder zie ik een rij mensen, mensenhoofden. Een en al sfeer in dat huis. Warmte, gezelligheid. Maar door de aanwezigheid van onder, die hoofden, die denken, die spreken, weet iedereen dat de wereld groter is dan de interieur. Het interieur heeft ook een, valt me nu op, een prachtige licht van. En dan onder, die mensenhoofden, die geven een kader bijna aan het beeld, onderstrepen het beeld. En zoals altijd weer zeer fijn van kleur. Oh, dat is een abstract beeld. Bijna niets en zoveel. En toch is het dus een rijk beeld. Je kunt erbij dromen. Je kunt het zelf nog veel uitbreiden als je wil. Je kunt het een naam geven. Het is een volmaakt beeld. En zo stil en zo rijk. Weer referenties naar de maker. Om zo'n beeld te maken. Zo rijk. Maar vooral om het te zien. Heel poëtisch. Weer een heel mooi beeld van de lente. Ik heb het al gezegd. Dat de maker veel van de natuur houdt. Zo'n gaaf beeld. Zo positief. Zo aan de kinderjaren denken. Zo van de natuur houden. Zo'n zachte kleuren. Ik weet het. Ik weet het. Ik voel het gewoon. Ik voel wie de maker is. Ik voel het gewoon.
haar karakter. Hoe ze is als mens.